Hoi Cynthia. Hoi. Hoi. Alles goed? Ja. Ja? Ja. Mooi zo. Mooi. Nog wat gedaan? Ja. Wat? Pepernoten van de grond afhalen. Ja? Ja. Oh, wat leuk. Ja. Hè? Kijk, dit is nog bezig. Maar ja, het gehaald. Ja? Ja. Mag ik kijken? Hm? Mag ik kijken? Oh, mooi. Ja. Ja. Ja, vind je het mooi? Ja. Ja? Ja. En wat voor kussentje heb je gekregen? Een rode. Met kist. Dat is leuk. Ja. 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 Ja, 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 ja. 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 Ja.